STEENBOK. Het is de vierde week van januari. De week begins van 24 tot en met 30. In deze week is een positieve week omdat some sort of a problematic situatie wat de maag heeft tegen jou gedaan in het verleden komt even terug boven water. Mensen gaan even nou achterkomen waar heel veel geld is geweest. Geld dat moet op je rekening, dat hadden gestuurd naar je rekening. Ik kreeg op deze rekening, ik kreeg op deze geld in te zetten en genomen. En nou, er is documentatie en informatie dat de weeskal gaat even opgeven en vertelt dat de geld was genomen door een kreeg. Dus een heleboel van jullie komt achter dat ik kreeg een heleboel geld dat je moet hebben krijgen op je rekening genomen. Een heleboel van jullie ging door karma door mensen. Een heleboel van jullie komen achter een heleboel double contractual overeenkomst. Een heleboel van jullie gaat some sort of karma behind the karma dat jullie hebben met je partner, met je man of vrouw, met de kreeft, met de vissen. Dit is een karmatic relatie, karmatic probleem. En het wordt nou even aan het. Zoiets als je zit nog steeds te blussen en het is bijna out. Okay? Je hebt problematische situatie met een relatie. Als je bent getrouwd met een tweelingvrouw. Sommige van jullie krijgen relatieproblemen. Dus mensen nou recognize wat je tweelingvrouw en een leerman, wat een tweelingvrouw en een leerman heeft gedaan. Mensen nou is nou achtergekomen dat de tweelingvrouw en een leerman hebben heleboel geheimhouden over huis en over some soort of een zaak. Mensen is nou van op de hoogte de geheimhouding van een boodschapperperson en beoordeling komt op aan een boodschapperperson en zijn partner, dat is een tweeling. In de huis of geld, onverwacht geld komt op je rekening. En dit was geld dat ik kreeg uitgenomen aan de volste benodigdheid. De raad van fortune gaat een problematische situatie rectifieren. Maar voor jong STEENBOK mannen, ik zie een heleboel problematische situatie voor jullie. Jong STEENBOK man, 30 jaar en ouder. Problemen voor jullie jong STEENBOK man met je vader en je moeder. Als je vader is een viskrevel scorpion en je moeder is een rambley of boodschatter. Heleboel problematische situatie omdat jullie mannen kunnen gepakt voor de doorgever en de verkoop van data en informatie. En u en je ouders zijn in een heleboel problematische situatie terechtgekomen. Een nieuwe start komt op voor jullie STEENBOK omdat data en informatie opgeleverd dat de kreeg hebben een dubbel contract of een dubbel account, een dubbel rekening gecreëerd. En dit was deze rekening was gecreëerd door een professional person, een bank financial of een maker, een professional maakman, een zakenmaakman, hebben een dubbel rekening op je naam gecreëerd. En een kreeg was degene dat heeft heleboel geld kunnen daar op dat rekening genomen aan de volste. Dus mensen recognize dat de kreeg een dubbel bankrekening gecreëerd en hebben heleboel geld op dat dubbel bankrekening ontvangen aan de volste benodigdheid. En de rechter, de law komt op omdat een weeskal gaat even vertellen dat ik kreeg het betaald iemand om some soort van dubbel bankrekening in je naam te creëren. En daar is waar een heleboel geld is gegaan. Okay? De waarheid is nou boven water gekomen. Een weeskal is in een heleboel problemen. En een weeskal nu gaat even een problematische situatie opkomen. Omdat nou mensen recognize dat de weeskal en zijn partner hebben iets gedaan
En een heleboel informatie is boven water gekomen, omdat een weeskal gaat even vertellen waar mensen op data en informatie, waar hebben ze het gekregen, en zo is het van de laptop of van de computer van een tweeling. Dus some sort of a communicatie van een tweeling, tussen een tweeling en een advocaat. Mensen nou recognize het is niet waar, de informatie. Een maag is degene dat heeft some sort of a dobbelrekening voor een kreef aangemaakt. En mensen gaat echt nou achterkomen dat iemand in een bank financial institution was degene dat heeft een dubbel rekening op naam was creëerd. En mensen nou zien dat. A kreef and a vis in a corporation institution. Mensen now recognize that a house is niet voor a kreef and a tweeling. Mensen now recognize that a kreef zit te liggen en bedrikker, dat a house is niet van ze en een bedrijf is niet van ze. Mensen now recognize dat deze kreef en de waarheid niet vertelt. Een weeskal gaat even vertellen wat is gebeurd. Dus beoordelen, en een heleboel van jullie STEENBOK dat is getrouwd met een viskreef of scorpion, beoordelen voor deze viskreef of scorpion. Mensen is nou van op de hoogte wat deze viskreef of scorpion heeft gedaan. De geheimhouding van een viskreef of een scorpion en een boodschatte vrouw. Mensen is nou van op de hoogte hoe deze mensen hebben verdiend heleboel geld. En hoe ze hebben double contractual overeenkomst gemaakt. En te hebben heleboel geld verdiend. Een tweelingvrouw is in de verleden problematische situatie is met zijn moeder. Dus zoals is, deze tweelingvrouw is getrouwd met jullie STEENBOK. En hij en je moeder hebben een heleboel problemen. Dus als je moeder is een ramli of boodschatter. Ik zie dat je moeder had zoiets als, ja, ik vind deze tweelingvrouw niet aardig. Het is geen goede mensen voor jou. En uiteindelijk blijkt dat je moeder had gelijk over een tweelingvrouw. Dus heleboel data en informatie is nou boven water gekomen over een kreef en haar moeder. Een kreef en zijn moeder. En mensen recognize dat een kreef en zijn moeder hebben gelogen. Deze kreef, mensen nou krijgen zoveel en mensen nou hebben zoveel ideeën en zoveel data en informatie over een kreef en de leugens van een kreef. Dames en heren, het is daar. Omdat een weeskal gaat heleboel informatie opleveren hoe een kreef is aan heleboel geld is bijgekomen. En wie de moeder van de kreef is, de moeder van de kreef is een ramli of boodschatter. En deze steenbok of STEENBOK heeft iets ook hier aan te maken. Er is een maag en een STEENBOK. En sommige van jullie, een maag en een STEENBOK. Als je bent in some sort of a relatie of een maag en een STEENBOK is je zus of een broer. Ze is en ze zijn in problemen. En jullie STEENBOK, dat is 30 jaar en ouder. STEENBOK jongeman, 30 jaar en ouder. Je ouders zijn een viskreef of scorpion. Je moeder is een ramli of boodschatter. Heleboel informatie is nou boven water gekomen. Problemen voor deze jonge keer. Vanwege dat deze jonge keer was betaald door een kreef om some sort of a double contractual overeenkomst te ontvangen. Dat was niet van
van toepassing en mensen nou recognizen wat deze person heeft gedaan. Dus in the house there is problematic situatie. Dus jullie STEENBOK dat is getrouwd met een tweelingvrouw. Financial problematic situatie tussen u en deze tweelingvrouw. Oké. In de huis van vrienden beoordelen over een vrouw en zijn kind. Groot beoordeel. En heleboel van jullie STEENBOK kom achter dat de leeuwvrouw en haar kind had heleboel geheim gehouden. Oké. Nou, een boodschap is in een heleboel problematische situatie. Mensen nou recognize dat een boodschap hadden some sort of offer gemaakt en creëer in de verleden. Een heleboel contractual overeenkomsten en hebben een heleboel geld verdiend. Hoe, zwart, ik weet het niet. Een Scorpionman en een jong stiermaker of STEENBOK jongman hebben data en informatie ontvangen en hebben heel veel geld gekregen. En mensen nou recognize wat deze jong stiermaker of STEENBOK heeft gedaan. Hij heeft data verstuurd of verkocht aan een kreef. En mensen nou recognize dat deze jongeman was ook daarbij betrokken. Een rammelie of boodschappenvrouw. De directeur komt keihard op een rammelie of boodschappenvrouw en haar kind. Dat is een kreef, omdat de directeur nou recognize dat deze rammelie of boodschappenvrouw en haar kind, de kreef, heeft data en documentatie gebruiken om helemaal geld te verdienen. On the valse benodigheid. Dus ik zie ook een bank financial institution, want een vis in een bank financial institution gaat nou op te komen wat een rammelie of boodschappenvrouw en een kreef heeft gedaan. En het is zoiets, dus heleboel informatie komt uit. Mensen dat is in een relatie met een vis, de karma dat je bent meegemaakt met je relatie is nou over. En het is een situatie dat er was een heleboel karma dat mensen hebben naar jou en je partner, dat is een vis, gecreëerd voor jou. Maar nou, een balance komt op. En nou, een bank financial institution gaat een double contract even dik gegooid, omdat deze bank financial institution recognize dat een maakman was degene dat creëerde. Some sort of en die pak een bank professional person in a bank financial institution en die gaat nou recognize dat deze persoon have double contractual overeenkomst uit de bankrekeningen of contract gecreëerd over a house. And it was a professional person that have that gedaan. And ik zie dat die is onto deze mensen en recognize wat deze mensen heeft gedaan. Dus problemen voor een kreef en zijn moeder, dat is een ramleo of boodschappen, omdat de vis, kreef of scorpion man gaat echt nou recognize wat deze ramleo boodschappen en zijn kind heeft gedaan of zijn partner heeft gedaan, omdat heleboel documentatie, data en informatie is nou uitgekomen en mensen recognize. Mensen nou komen achter een zeer oneerlijk spelletje waar heleboel mensen hebben geld verdiend over een koppel. En probeer een koppel heleboel geld van een koppel te nemen. En het is door een kreef. Een kreef is zeer deceptief en had double account en double zaken gecreëerd. En nou, ik zie dat ze komen in en ze gaat het even afmaken en dik gooien. Omdat ze recognize dat de kreef was niet eerlijk.
Dus dames en heren, ik wens je een fijne week. Onverwachte financial stone come in voor jullie. Dat is goed. Mensen nou recognize en see wat gebeurt. Namaste.